Vandaag hebben we in de Rijksministerraad de nieuwe gezaghebber voor Saba benoemd. Zoals u weet gaat Jonathan Johnson weg over een paar weken. Dus wat er dan gebeurt is dat wij daarvoor een procedure starten. Vergelijkbaar met die van burgemeester in Europees Nederland. Dat heeft geleid tot 39 sollicitanten. Die 39 sollicitanten zijn voorgelegd aan de Vertrouwenscommissie. De Vertrouwenscommissie heeft met een aantal daarvan gesproken. En volgens de wet moet dan de Vertrouwenscommissie minimaal 2 mensen aan mij voorleggen. Dat hebben ze gedaan. Ik heb met de voorgelegde kandidaten gesproken. En vanochtend is en ik zeg vanochtend omdat het toen bij ons ochtend was, bij u was het nog diep in de nacht. Vanochtend heeft de ministerraad de heer Levenstone benoemd tot de nieuwe gezaghebber per 1 juli. En hij is geboren op Saba en op dit moment niet werkzaam ergens, maar hij was tot voor kort directeur Immigratie en Grensbewakingsdienst op Sint Maarten. Dat is het besluit wat in ieder geval vanochtend genomen is in de ministerraad. Naast een aantal andere kleine besluiten over verdragen en dat soort dingen meer, was dit het uitspringende punt met betrekking tot de de Rijksministerraad van vanochtend. Een ander punt, want ik weet dat daar ook veel ehm, eh, ehm, aandacht voor is geweest, laat ik het zo formuleren, op in dit geval specifiek Aruba. Ik heb alweer bijna 2 weken geleden, denk ik, een interview gegeven, wat deze week gepubliceerd is. En daarin heb ik ook gesproken over Aruba in relatie tot de status aparte. En dat heeft de nodige discussie opgeleverd. Wat ik al zeg sinds ik dag 1 dat ik staatssecretaris ben, is wij zijn met 4 landen in het Koninkrijk. Die 4 landen die zijn volstrekt gelijkwaardig aan elkaar. Het is niet een moeder met 3 zussen. Het zijn 4 zussen die op gelijkwaardige basis naast elkaar staan. Dat zegt niets over de status aparte die ik nota bene samen met de koning mocht vieren. Alweer ruim een maand geleden, 1,5 maand geleden, op Aruba. En het feit dat Aruba al sinds 86 een status aparte binnen het Koninkrijk had. Alleen in 10-10-10 zijn er 2 landen bijgekomen. En feitelijk ook een land opgegeven. Want de Nederlandse Antillen hielden op te bestaan en Curaçao en Sint Maarten kwamen naast Aruba en Nederland in het Koninkrijk.